Zet dat af! Wat poesje, ik bekijk al afleveringen en ik. Afzetten! Je wordt gebeld. Ik zal wel open doen. Je gaat nu toch niet meer binnenlaten? Er is er een week niet gekuist. Amai, mijn vent is aan het kuisen, dat moet ik vastleggen. Uw gsm gaat af. Geen nummer. Iemand belt mij op zonder zijn nummer te zeggen. Iemand zal zijn nummer proberen te zeggen meteen spel. Bert, ik ga dit nummer aan niemand door. Alleen jij kan me hierop bellen. Echt, niemand kreeg dit nummer. Van de escortebureau, waar hoor je waard, hè? Niemand. Oh, het is maar een vraag, hè. Een stomme vraag. Er bestaan geen stomme vragen, alleen stomme antwoorden. Fuck! Mia. Mia. Luistert je? Ik ben het, Leo. Herinnert u nog? 1989? Hé, makker. We kopen hier aan de deur. Sorry, heel anders. Mia, ik ben dicht bij jou. Heel dicht bij. Ik wil nog dichter bij jou zijn. Lieve, lieve Mia. Hoe is je binnengeraakt? Niet langs de voordeur. Wie bent u? Ik ken u niet. Hadden wij een afspraak? Ja, misschien was ik dronken heb je me geen zin meer gegeven. Dat is altijd mogelijk. Als ik dronken heb, weet ik vandaag echt niet meer wat ik gedaan heb. Ik drink om te vergeten. Ik ga me mijn nummer zelf gegeven hebben. Mia, dit geloof je niet. Er stond hier een vent met... rode rozen. En die zit nu in de zetel. Hier. Makker. Die vent moet nu maken dat hij mijn kot verlaat. Direct. Nu. Of ik stomp hem in elkaar. Kalm, Bert. Ik ken hem van ergens. Ik weet alleen echt niet meer van waar. Mia, we kennen elkaar. Van in 1989. Jij was 6 jaar. Ik was 14. We liepen naar dezelfde school. Jij zat in het lagere. Ik zat in het hogere. Je liep op een morgen voor klas. Voor mijn klas. Met dit witte turnpakjes aan. Uw haren flapperden door de wind, like een engeltje. Ik werd verliefd op jou. Maar ja, ik kon ze dan niet uiten, omdat het leeftijdsverschil te groot was tussen ons beiden. Nu is het genoeg, viezerik. Pak je rozen en trap het af. Laat hem, Bert, laat hem. Ik bleef vrijgezel. En ik stierf van liefde. In maart.
En nu ben ik weer hier. Wat een verhaal. Zo schoon. Zo romantisch. Maar dan zei je... Nu is het gedaan. Uit mijn kot, of ik knal aan ver. Godverdomme. Oh,